Wat is de zin of onzin van voorakkoorden bij gemeenteraadsverkiezingen? En wie wint de burgemeesterstrijd in Oostende en Mechelen? U krijgt de ongezouten mening van Dirk-Jan Eppink. We hebben in de voorbije weken een aantal discussies gekend in Vlaanderen over voorakkoorden bij gemeentelijke verkiezingen. Minister-president Yves Leterme heeft toegegeven dat hij een aantal voorakkoorden heeft, waarop een grote storm van protest losbrak. Bij de oppositiepartijen met name, vooral Groen, die zegt van dit is oneerlijk, de kiezer heeft geen keuze meer. En het Vlaams Belang, die gezegd hebben van wij, als u dan toch zegt dat er voorakkoorden zijn, dan vragen wij dat u ook bekendmaakt in welke gemeenten dat die zijn. En dat de kiezer duidelijkheid heeft dat hij weet waar hij aan toe is. Nou, het is inderdaad zo dat voorakkoorden natuurlijk in het verleden altijd zijn gesloten. Alleen vanwege het bestaan van de cordon sanitair is er eigenlijk systematisch gestreefd naar voorakkoorden. En dat is gebeurd vanuit de partijcentrales. Dus het wordt niet overgelaten aan de raadsleden, aan de schepenen of aan de burgemeesters. Maar de partijcentrale beslist wat van voorakkoord er in welke gemeente moet komen en met welke partij die partij dan moet samenwerken. VLD of SPA of CD&V. En dat betekent in feite dat het resultaat van de verkiezingen al van tevoren in de partijcentrales wordt gemaakt op basis van de verwachte uitkomst. En het gevolg daarvan is dat de mensen denken we hebben geen keus meer. Ofwel mogen we kiezen voor de hond en de kat, we worden door alle twee gebeten. En we mogen kiezen of we door de hond of door de kat worden gebeten, maar door één van de twee worden gebeten. En dat is dan het systeem. Het alternatief is een kleine partij, kleinere partij, Groen bijvoorbeeld, of het Vlaams Belang, in veel gemeenten een grote partij. En wat zie je? Dat er een keuze komt tussen het systeem, de zogenoemde beleidspartijen die bij elkaar op schoot gaan zitten, en de oppositiepartij, het Vlaams Belang. En ik denk dus dat dat systematisch toewerken naar voorakkoorden en die op te leggen aan afdelingen en gemeenten, dat dat eigenlijk alleen maar het Vlaams Belang in de kaart gaat spelen. Dat hebben we kunnen zien bij de reactie van het Vlaams Belang. Die heeft dan onmiddellijk gezegd van ja, in welke gemeenten zijn er welke voorakkoorden gesloten. Voor een deel hebben ze daar wel gelijk in natuurlijk, want ja, nu de heer Leterme A heeft gezegd, zou hij ook B moeten zeggen. Nu zou hij ook moeten zeggen in welke gemeenten hij welke voorakkoorden heeft gesloten. Bovendien is het zo dat de andere partijen erg hypocriet deden, vooral de SPA en de VLD, want die doen natuurlijk aan het hele spel mee. Het geeft de indruk van de politiek als een soort van bordeel. Waar de een met de andere gaat en de andere met de ene, dat maakt niet uit. Dat wordt allemaal aan het zicht en de controle van de bevolking onttrokken. En uiteindelijk maakt men van verkiezingen een farse. En ik denk dus dat het gevolg van de uitspraak van de termen zeer negatief gaat zijn. En dat veel mensen zullen zeggen van, ik dacht misschien nu te gaan stemmen voor de CD&V in plaats van op de SPA of op de VLD. Maar eigenlijk is dat één pot nat, ik stem voor de ander. En u zult zien dus dat de twee oppositiepartijen, Groen en Vlaams Belang, daar garen bij zullen spinnen. Misschien was dat niet de bedoeling van de termen, maar dat is waarschijnlijk wel het effect. Hoe moeten we eigenlijk die vreemde uitputtingsslag verklaren van die partijen die vasthouden aan dat vreemd gedrag tegenover dat Vlaams Belang? Ja, het is, meneer Verduin, ik weet het ook niet meer zo langzamerhand. Ik ben altijd tegenstander geweest van het cordon sanitair. Ik had gezegd dat het Vlaams Blok vroeger, nu het Vlaams Belang, alleen maar groter maakt. Het is geen remmiddel, maar een groeimiddel. En eigenlijk wordt de situatie alleen maar erger. Je ziet ook allerlei mensen die voor de camera zeggen, ik ben voor het cordon sanitair. En van zodra de camera wordt afgezet, zeggen zij van dat is het stomste wat we ooit hadden kunnen doen. De voormalige ambassadeur van België in Nederland zegt van ik wil nooit onder de winter dienen. Nou, heeft daar volgens mij ook wel gelijk in. Ik zou dat ook niet willen doen. Maar deze man is tegelijkertijd een grote tegenstander van het cordon sanitair. Maar dat durft hij niet meer te zeggen, omdat dat niet meer gezegd mag worden. Dus je krijgt een politieke cultuur waarin de evidentie niet meer gezegd mag worden. Iedereen houdt vast aan de orthodoxie, namelijk het cordon sanitair. En iedereen weet dat we bij de volgende verkiezingen weer een nederlaag zullen zien van de meeste beleidspartijen. Dat geldt zowel voor de VLD, die volgens mij zware klappen gaat krijgen, vooral in Antwerpen. Dat geldt voor de SPA. En natuurlijk de CD&V zou het veel beter kunnen doen, maar door de sterke groei van het Vlaams Belang en door het feit dat zij altijd maar met SPA of VLD gaat regeren en het Vlaams Belang altijd uitsluit, leidt die partij daar ook onder. Dus je krijgt een polarisering tussen het systeem en het Vlaams Belang en dat heeft
Dat hebben de beleidspartijen over zichzelf afgeroepen de afgelopen 10, 15 jaar. Ze hebben een strategie gemaakt met het cordon sanitaire en dat was een nederlagenstrategie. 12 nederlagen op rij. Je zou dan denken van dan zult u wel leren. Een doorsnee generaal die moet toch zo langzamerhand met pensioen gaan als hij 12 nederlagen heeft geleden. Maar hier gaat men gewoon door. En men hobbelt van de ene nederlaag naar de andere nederlaag. En het wordt alleen maar erger. En wat krijg je dan? Aan de Franstalige zijde begint men te roepen van kijk, dat Vlaams Belang is groot. Die termen, dat is een gevaarlijke vent. Dat is een separatist. In Molenbeek wordt gezegd dat hij een terrorist is. De burgemeester van Molenbeek overigens, naar mijn mening, de beste producent van terroristen. Hij zou eens beter in zijn eigen gemeente moeten rondkijken wie er allemaal rondlopen. Zo zie je dus dat aan de Franstalige zijde men de Vlaamse politici en de hele Vlaamse politiek eigenlijk gaat zwart schilderen. En op die manier krijg je een polarisering in Vlaanderen tussen beleidspartijen en Vlaams Belang, maar uiteindelijk ook tussen Franstaligen en tussen Vlaamse partijen die elkaar zwart maken. En dat gaat op den duur natuurlijk het voortbestaan van het land op het spel zetten. En ik heb begrepen dat de Kamer van Volksvertegenwoordigers over enkele maanden een debat gaat houden over het voortbestaan van België. En dat zou dan wel eens heel actueel kunnen zijn. Maar leidt die hele situatie ook niet tot een versterking van de antipolitiek in Vlaanderen zelf? Omdat je door die houding tegenover het Vlaams Belang ook heel dat kiezerspotentieel mee stigmatiseert en die negatieve politiek? Ja, die mensen worden natuurlijk in de zak gestopt van de criminelen. Men zegt dat zijn zwartzakken, dat zijn oorlogsmisdadigers. De meesten hebben een leeftijd dat ze geen lid meer zijn geweest van de Waffen-SS, zoals Günter Grass dat is geweest. Men denkt altijd dat het gras bij de buren groener is, maar dat geldt niet voor Günter Grass natuurlijk. op die manier begint men eigenlijk een heel publiek te stigmatiseren. Het gevolg daarvan is dat je die mensen niet meer wegkrijgt uit het electoraat van het Vlaams Belang. Omdat die zullen zeggen van kijk, ik word hier voor zwarte uitgemaakt of voor fascist en racist. Ik ga niet meer terug naar de VLD, ik ga niet meer terug naar de CD&V en ik ga ook niet meer terug naar de SPA. Dus eigenlijk is men bezig structureel een heel deel van het electoraat eigenlijk af te stoten. Met als gevolg dat men alleen maar kan doorgaan met z'n drieën. En dan zie je dus een aantal van die partijen die elkaar bekampen in een coalitie, zoals dat ook gebeurt overigens in de Vlaamse regering, zoals dat natuurlijk ook gebeurt op federaal niveau. En iedereen heeft ruzie met iedereen en het is de lachende derde die ermee vandoor gaat. En dat is een gevolg daarvan. Ja. Hoe moeten we dan aankijken tegen Bart Somers die in Mechelen een ander beleid voert of een andere strategie heeft en zegt van ik heb 6 jaar beleid gevoerd. Mensen kunnen zien wat ik gedaan heb. Ik ga gewoon een aantal van mijn schepenen aftrekken van de CD&V. Ik steek die in een open lijst, een stadslijst, ook met Groen erbij. En ik zeg tegen de Mechelaar, voilà, u hebt de keuze. Kies voor de bestaande coalitie die haar werk kan verder zetten of kies voor de rest. Zonder dat te zeggen dat in hoofdzet Vlaams Belang is. Maar dat is dan wel de oppositie. Ja, maar het is natuurlijk bij de heer Somers ook wat merkwaardig. Hij vecht voor zijn leven. Ik bedoel dat gelukkig niet fysiek, maar politiek gesproken in ieder geval. Want hij weet ook dat een slechte uitslag in Mechelen, dat is het einde van zijn partijvoorzitterschap van de VLD. Dus hij moet in Mechelen overeind blijven. Of hem dat gaat lukken, dat weet ik niet. Want hij zegt van, kijk naar mijn daden van de afgelopen 6 jaar, dat ik hier burgemeester ben geweest. Maar hij is niet die hele 6 jaar burgemeester geweest. Hij heeft aan het begin, toen in 2000, het jaar 2000, beloofd dat hij 6 jaar burgemeester zou blijven. En een paar jaar later was hij vertrokken en werd hij minister-president van Vlaanderen. Hij heeft dus eigenlijk desertie gepleegd. Hij is er vandoor gegaan. Ik vraag me af of veel Mechelaren dat niet intussen zich nog ofwel vergeten zijn, maar sommigen zullen zich goed hebben onthouden. Bovendien heeft hij niet een VLD-lijst, maar een soort van stadslijst. Heeft hij ook een schade aangericht in de CD&V, een mogelijke coalitiepartner. De SPA, dat blijft natuurlijk erg moeilijk, omdat men als het ware iemand uit Limburg heeft gehaald en die in Mechelen neergezet. Dat werkt dan meestal niet zo goed. Net zo min als het omgekeerde ook niet echt zou merken als men een Antwerpenaar of iemand uit Mechelen zou neerzetten in Limburg. Dat zou men daar ook niet aanvaarden. Dus dat duidt allemaal op een zwakke politieke structuur van de drie beleidspartijen. En dan is er weer die lachende derde of vierde, als ik dat zo mag zeggen, het Vlaams Belang, dat in feite al grootste partij is en dat nog kan groeien. Hoewel die partij in Mechelen geen enkel kopstuk heeft. Ik zou niet weten wie daar nu eigenlijk het kopstuk van het Vlaams Belang is. Ik zou ook niet weten wat zij daar voorstellen. Maar het is een proteststem tegen de zittende bestuurders. Dus of Bart Somers het gaat redden, dat vraag ik mij zeer af. Het is heel moeilijk
om van tevoren te peilen wat de uitslag van de verkiezingen gaat zijn. Vooral omdat het Vlaams Belang niet te peilen is. Dus men kan daar een keer 20% hebben, of men kan 25% hebben. Dat weet men van tevoren niet. Dus ik denk dat de heer Somers erg zenuwachtig zal blijven tot zondagavond 8 oktober. En dan zullen we kijken wat de uitslag is. En dan moeten we maar zien hoe hij 9 oktober doorkomt. En als de uitslag slecht gaat zijn in Mechelen, dan staan de mensen in de Melzenstraat, staan enkele mensen van de VLD uiteraard, eigen partijgenoten, klaar met de hakbijl. Dan wordt het pijnlijk, maar de pijn zal dan meestal een beetje kort zijn. Ja. Nu, om in dezelfde partij te blijven, Bart Somers was burgemeester, maar is inderdaad even minister-president geweest. Hij is natuurlijk verankerd in de nationale politiek. Geeft ook uiterlijk toe dat hij daardoor een deel extra middelen kan naar zijn stad halen en kan een aantal infrastructuurwerken daarmee kan subsidiëren. Eigenlijk is dat wat Jean-Marie de Dekker zegt van Johan van Lanotte. Jean-Marie de Dekker zegt, in Oostende kan ik niet opkomen tegen Van Lanotte, want die is zo sterk verankerd nationaal, die heeft zoveel middelen dat ik daar geen oppositie kan tegenvoeren. Is het zo dat burgemeesters die ook nationaal in Brussel actief zijn, toch wel een groot stuk sterker staan dan een ambtsgenoten die geen nationaal mandaat hebben? Ja, dat denk ik inderdaad wel. Want wat je ziet is dat een burgemeester heeft. En die burgemeester, het succes van zijn periode, zijn mandaat, wordt afgemeten aan hoeveel geld hij heeft kunnen halen uit Brussel. Dus op een of andere manier zien de mensen Brussel als een grote geldpot. En dan moeten wij een man hebben die goed kan graaien. En die kan ervoor zorgen dat dat geld in onze richting gaat. En die mensen die dat dan kunnen, die worden daarmee gewaardeerd en daar wordt dan op gestemd. En op die manier ziet u eigenlijk dat je dus nationale politici hebt, die tevens burgemeester zijn of lokale of regionale leiders. En die worden afgemeten op de mate waarin ze eigenlijk geld kunnen ophalen uit Brussel. Dat is wel een zeer merkwaardig idee van een nationaal belang of van een algemeen belang. Maar het gaat om de algemene politiek en het algemeen belang. Kennelijk is zo'n politicus in Brussel een soort van afgezant van een dorp of van een stad, om je geld met een zak geld weer naar huis te gaan. Ik denk, voor mij is dat een verkeerde politiek, maar helaas zie ik dat steeds meer. En daardoor krijg je ook van die dorpspotentaten, die dus burgemeester worden, van het type Steve Stevard is dat geweest. Van der Lanotte is dat absoluut in Oostende. Volgens mij heeft hij daar alles onder controle. En zelfs een hond durft niet meer te blaffen tegen de wil van der Lanotte, want waarschijnlijk blaft hij dan weer terug. En natuurlijk heb je in Leuven Louis Tobak, Louis XIV, die intussen ook bezig is eigenlijk met keizerlijke trekken te vertonen. En ook bezig is monumenten voor zichzelf te gaan bouwen. Dus dat soort figuren die planten zich sterk in een dorp of in een stad. En die zijn nog heel moeilijk weg te krijgen, omdat ze zich zo verankerd hebben dat elke oppositie vrijwel onmogelijk is. Je hebt de keuze tussen of mee te regeren met die mensen, ofwel te volledig te worden buitengesloten door die mensen. Dus ofwel, je mag dan mee geld pakken, samen met die mensen, of je krijgt niks. En wat betreft Jean-Marie de Dekker vrees ik dus dat hij in Oostende niks zal krijgen. Bij het uitdelen zal hij achteraan staan. En het moment dat hij aan de beurt is, zal het op zijn. En ik vrees ook voor hem dat Van der Lanotte al heeft beslist dat hij dus geen enkel mandaat krijgt. Dat de VLD hem op de lijst mag zetten, maar dat hij voor de rest niets krijgt. Dat de VLD wellicht samen met de CD&V in het bestuur mag komen. Ze mogen aanschuiven als schoothondjes, als poedeltjes van Van der Lanotte. Maar daar zal dan de Dekker niet bij zijn. Dus ik zou de Dekker willen adviseren om er goed tegenin te gaan, oppositie te voeren. Want dat is noodzakelijk in dat soort alleenheerschappijen die je eigenlijk alleen nog maar zag in feodale tijdperken. Om af te ronden, deze week had ik het graag over iets helemaal anders gehad, maar ik had graag even op uw expertise als Europees kenner beroep gedaan. We hebben de voorbije week meegemaakt hoe de vredesmacht voor Zuid-Libanon werd samengesteld, hoe ook België daar en zijn bijdrage toe levert, maar hoe vooral Italië zich profileert en hoe de huidige Italiaanse premier Romano Prodi, de vroegere voorzitter van de commissie, blijkbaar zeer gedreven is om daar de grootste rol te gaan spelen, de grootste troepenmacht stuurt en ook vanaf februari volgend jaar de leiding wil nemen van heel die vredesmacht hierachter. Hoe moeten we die vreselijke drang van Prodi verklaren? Nou, die moeten we eigenlijk relateren aan de onmacht van Frankrijk, want iedereen had verwacht dat Frankrijk de leiding zou overnemen in het zuiden van Libanon. En toen men aan de Fransen vroeg van hoeveel militairen gaat u sturen, toen zei men 200 militairen. Wel, ik denk dat menigeen bij de Verenigde Naties van de stoel is gevallen en veronderstelde dat daar een nul te weinig was. En toch hebben de Fransen dat een tijd volgehouden. Ze hebben gezegd 200 man. En daarmee vielen de Fransen eigenlijk af om die legermacht te gaan leiden. En Prodi is onmiddellijk in dat vacuüm gesprongen en heeft dat overgenomen.
heeft eerst 3000 militairen aangeboden. Ik denk dat het 2500 zullen worden. We moeten niet vergeten dat Italië ook in het bekken van de Middellandse Zee een buitenlandse politiek voert. Dat Italië ook nauwe contacten heeft met Libanon. Frankrijk heeft veel historische contacten. Zou de eerst aangewezene zijn volgens mij ook om die legermacht te leiden. Maar Italië is ook present. En ik denk dat Prodi vrij goed heeft aangevoeld van dit is een kans voor mij. En die kans heeft hij genomen. En is in staat geweest om Italië weer op de kaart te zetten. Nadat Berlusconi dat op wat clowneske wijze gedurende vele jaren heeft gedaan. Op een manier die geaccepteerd wordt in Italië. Want in Italië was natuurlijk het zenden van troepen naar Irak zeer omstreden. Dat heeft toen Berlusconi gedaan uit vriendschap met Bush. Dat was Italië was men daar eigenlijk, de bevolking was daar tegen. Ik denk dat de meeste Italianen deze zending zullen steunen. Dus het verstevigt ook de interne positie van Prodi. Dus zowel buitenlands politiek als nationaal politiek heeft hij daarmee volgens mij een goede zet gedaan. Bij onze vorige afspraak hier hebt u gezegd van het parlement zou zich moeten uitspreken in België over het feit dat er Belgische soldaten worden afgevaardigd. Dat is nu ook gebeurd. Er is een commissie buitenlandse zaken bij, of buitenlands beleid bijgekomen. Als u die vredesmacht ziet vorm krijgen, blijft u erbij dat het om een zeer gevaarlijke missie gaat? Een gevaarlijke missie zou ik willen zeggen. Ik denk niet een zeer gevaarlijke missie. Omdat er zoveel druk is van buitenaf op de verschillende partijen. Zodat zij zich wel moeten beheersen. Iedereen is gebaat bij een succes van die vredesmacht in Zuid-Libanon. Ook Hezbollah is daarbij bij gebaat. Want Hezbollah kan het zich niet permitteren nu nog weer eens een oorlog te beginnen met Israël. Omdat Hezbollah is weliswaar afhankelijk van Iran. Maar Hezbollah is ook in Libanon zelf. Een macht die niet de meerderheid heeft, wel een groot gedeelte van de bevolking achter zich heeft staan. Maar er zijn toch ook veel landen die erg argwanend zijn ten aanzien van Hezbollah. Ook landen als Saudi-Arabië zijn dat en Egypte. Dus Hezbollah kan zich niet alles permitteren, denk ik. Ook de vredesmacht zal proberen daar een succes van te maken. De Israëli's hebben eigenlijk een beetje hun neus gestoten aan dit conflict en gedacht dat konden ze makkelijk oplossen met een snelle militaire tussenkomst. Dat is eigenlijk niet helemaal goed gelukt. In Israël zie je dus nu ook daarvan het gevolg dat eigenlijk de positie van premier Olmert ter discussie is gesteld. Dus van verschillende kanten hebben de verschillende partijen zoveel leed gehad dat niemand er belang bij heeft om dat opnieuw te gaan beginnen. Er zijn juist kansen voor een land als Syrië om uit het isolement te komen. De onvoorspelbare factor dat blijft natuurlijk Iran. Niemand weet wat Iran gaat doen, nu met het nucleaire dossier, de bouw van de nucleaire installatie en mogelijk van een atoombom. En Iran heeft natuurlijk wel een zeer directe lijn met Hezbollah. Maar de leider van Hezbollah, Nasrallah, die heeft al gezegd dat had hij geweten wat de gevolgen waren van het ontvoeren van die Israëlische militairen, dan was hij daar nooit aan begonnen. Misschien is dit dan een goede les geweest voor hem.